Want atoli was hem konta pa jaren ide van president. Na atoli sang Massa Gregory Rusland voor NPS tjai qua versie afgelopen weekend. Ik kan feliciteren de man. Want NPS taboe 73 jaar. Sorry. Volgens mij 73 jaar de man taboe, ja. Dus ik feliciteer de man voor een groene partij. De man naar Johan Adolf Pengelstraat. Dat ja, de man voor NPS. Ik heb ook dat. En de man bij Abi. Wan piki opopo. Afgelopen sata. 73 jaar. De man tapu precies, ja. Dus de man bij Abi wa opopo. En jou opopo de. O me bussen. O me sama komodo kong. Ja, zo taki NPS. Jali bete. La de man die bete taki NPS. Dede. De man taki de man si taki NPS. Jali bete. En NPS is komen. Dus de man bij Abi wan feestvergadering plus kick-off voor verkiezingscampagne voor den Gomiti 2020. Ja. En belangrijk zijn die holy alasama bezig. Die eigenlijk bij de topje voor een ijsberg. Na die massa Rusland die antaki a regering de bezig. No de e werk sani uit voor panti na afobakadang. Dus eigenlijk je zo sani, je hoopt dat je alleen. Maar natuurlijk je verwacht voor een man voor Gregory Rusland. Dat je allemaal kon gewoon. Natuurlijk een politiek podium man. Maar mine verwacht dat je allemaal kon gewoon kon tampu. Dat man soigi wasani chu puwa uit den doen. Ja denk je. Maar dat je abi harde informatie dat je naar regering de bezig en walk of god zoeken alleen voor 5 barki miljoen Amerikaan dollar. En de wani potina afo baka dan eke onderpand. Dat je acties even aftaki, maar dat sang en pasang naar regering ja precies. Sane mai denki sevi, sane wani sevi. Ome leinen de sa umu los af kaba. Tuurlijk hem doe leinen voor ontwikkel. Tuurlijk hem doe leinen voor ma duan sani. Want even jij niet wou zoeken, je wan bij wan pikin bedi. Akantaki na wan piki kasi money yo go. Of akantaki na wan piki zachte persoonlijke lening. Yo go teke a bangi, baya bedi. Dat je paye tete kaba. Even na kosi kasi yo bayi teke wan lening. Maar dat begrijpen we best wel. Maar je nog kan je leni ke je de na je walkoboom. Want dat precies dat je regering doet toch. Dus alla de jopo na leni tapu de leni. En de man bij feti voor fenya afo bakadang. En natuurlijk dat je bij de man je taki wel no. Na precies zo de mabe feti na vasani aide de mabe feti na mona mode wanya dan na fukaba. Adam no bunde wanyeng na fugodule inen. En tu a minister voor financiën. Amano ontken wan de man si kenende. A regering ya kenende te wan san kwado na direct de jombo bali taki ya no tu na leide maile. Maar die volg na reactie voor na minister. Ama giwa reactie tapu samasa Gregory Rusland taki. A minister no taki atolia no tu. Au jape daye ma na la so tu fasi we luku fafu duwa leine sabita kiwe probeer fu ontwikkel la konde en fu du ala so. Maar ino kaile ni so. Ino kaile ni so to. Every taki e leni we duwambu bepaalde leine fu taki wo kona infrastructuur dat we doen, we bigi pai dati, we sitaki ai go do na sector ya, isabi dat we daar lontu. Maar constant zijn die mannen bezig gaan alleen niet aan.
Ano taki leni no mag. Maar je sabi fa je leni toe. En voor je kisi aichondo holu. Da is a got teke leine te. Da bijna pasahi aichondo holu vi. Da fa je pa de pa man. Ana so kalite igwa bang de mai aksi taki abita pa man. Sa de pa man di abi. Ja toch. Aso de mai aksi te igwa fu go duan leine bang. Tuurlijk je mag duan leine fu duan sa ni fi. Abung. Duan leine. Kaya ngoni di ekisi wan leisi ya mabaye makane ispardo amo moment. Taki no. Me duan leine ye duan sani. Mate igwa bangu isi iwani so me money de ban go luku gi taki oma money di wani de fa money di ekisi no ina o maleni so ika saka kwa undo omo then mai luku an fa shanga ifa ika duan leine wan money en dat ika payen baka ook toe maar regeren na constante mai de bezig gaan aleni sani. En dat onverantwoordelijk even nog maar pay de lening terug. Dat die onverantwoordelijk. Ano taki no mag leni, maar leni zou maar pay. Leni ka do wan niveau da wo kwanga de dati fossi. Dat je wo kwanga de dati u poti piki so wan se baka, u pay de pay mande, de we leni baka we duan ta ni baka fu ontweka la konde. Maar if je leni so da baka tin ali no te wa poi pai de pai manda fa odu. If you no ba pai de pai manda sa odu, da danju be lige ita mu kwai ni wada da gwai ni sama na baka da ujafu ka no toch. Daarom mek hem taki de maya so. De gevaarlijk en hoeveel ding. En abundat na moment ja de dwing pe u dena vooravond voor maken een keuze. Omdat dat we bepaald toch. We bepalen hoe alleen zich 5 jaar. En de mij doet de sani, de mij haalt de aardigheid uit. Na vooravond pe go maken wie keuze baka. Daarom een potje voesta na wang. Een potje denken na wang. Voor zorgen dat je verandering kwijt. Van mij taki ya mide, taki baka taki. Ano taki leine no mag du vi wan du asani, musu du an leine fu du asani. Abung. Maar no kai lenye ke yede na iwoko. Leni chado wan niveau da iteke bo fosi du sai mu du. Ano pepe leni we lenya inya konde ya. So dati a kon gay taki na dati na woko van minister fu financiën. Leni money. Agaya mana ta sanye du. Even wiki die passa volgens mij naar die leningen. Die de man gi aan sluit af. En nog kom nog bij kijken. Taki apisitoli fu opperheimia astiu daarmee kon erbij. Natuurlijk dat hij na sa de man de bezig ete. Dat hij no de vast ete. Maar hij gi aan alleen taki. Na den dungu kambasan die de man de bezig gaan ding. En het kan nooit goed zijn, zeker in zo'n situatie, we kruipen uit de komoto uit na a crisis die bede, safi ai so ye kai gomo bete, ja, dan wanto yo go teke so wan gambi gilene baka en go poti dan a stuurdam ai ni panti. Dus me denk ik dat je woko, trouwens de man voor VAP giet een verklaring uit, niet zo lang terug. Dat je eigenlijk de actie na procureur-generaal voor Lukuan Fassi favu potimasa hoefdraad bakatrali. Want vanwege a feit dat je de abia bibi, abia denki, dat je a overtrainen obligo plafond. Dat hij na a niveau tjang a peu mag leni. Isabi dus, ja, dat jou een hippie story voor de man voor VAP. Isa de giwan verklaring, de man zijn een persbericht, ja en zo. Mensen kon wan niet zeggen zo. Dus dat de man dat je actieprocureur-generaal voor informatie die man zei Gregory Rusland tjakwa do afgelopen weekend sata die passade na fuyali day voor NPS. Dat die
A procureur-generaal dan amudu ondo suku ja na apistoli fu Massa Gregory fu Hoefdraad ja zo minister Hoefdraad fu financiën omdat de mataki de no kan verstaan ano de duidelijk sade ma wani go douanga money because satanga so ye go mitu wan verkiezen pe na regering o kengi da ino kan hane aini ye de taki IT mung seibi mung fosi averkise ye go sluit so alleen to. Dat wat taki na meina nga konde ya. Dat want taki umu poti ya wase meke is don luku. Meke ta man corrigeer. Want me bedoel ano begin fu a certain termijn voor you. Want je kan begin taki accomoda na niet eens taki na zelf de regering sevi of sang. Maar je kan go sade la konde op aan zo alleen na vooravond voor een verkiezing toch. Ja, te tak de zijn de maar ofen taki na itaki boom. Te tak de zijn de maar ofen taki de tegenontwikkeling. Mag je een bepaalde money, een bepaalde periode. Maar na constant de maar go do hanga tori constant. Dus a constant u jenya fuka constant. Mana PDS fu go leni gam o me miljoen. Ete fu poti a fo bakadang a panti. Dan was hij de bunto. Was hij de buanga u. En mama tegen taki no Rusland vinden, maar echt op de schoen Rusland vinden. Maar sabi fu na op de schoen of na op de schoen. Maar belangrijk is dat na onbehoorlijk bestuur voor na regeren ja zo. En ik denk dat je zo'n regeren sana e verdien. Dus ik hoop dat je alle de voorbereidingen die de maar betreft, ja, voor doe alleen ja dat de maar laten dat na. Me roep a regering op, me roep a president op, dat de maar liba pistori dat die. Because mino sabi, mia sabi, die sang de man de ook gebruikt na 5 barki miljoen. Ik vind we hebben een aantal zaken, de maar lenen een aantal money die verschillende sectoren kaba, voor doesani, voor ontwikkelen, dat is prima, dat is goed. Als wij horen, ja, sa niet meer doen. Maar uno moet lenen te eigen buiten uw portemonnee. Dat moeten we niet doen. Dat is gewoon niet goed. Isabi. Dus meka de man stop en vooral van we gaan naar verkiezing. Minister Hoefdraad in afgolen in no money mo. Tang te een nieuw minister voor Financiën kon dat even ruimte de, mogelijkheden de, bepaalde visie denken de, dat de man doet het ori. You naf go do more. En zeker dat je go om de bedragen ja zo. Dus we hopen dat je de man tegen die zit in harte. En heeft de man ook tegen toe, de 25 mei, dan je hebt al een ruimte. Je hebt al een ruimte echt voor. Wijs de man erop. Ja. En je hebt recht daartoe. Want de man is dongi den sevi. Maar de man is sidong. Voor woko giyu. En dwing ook toe. Binnen wet en recht. Dat is belangrijk. Want atoli die taki even in jouw weekend na atoli fu maar kan de tamao ka bestemo aandacht ning atoli fu a go to die woko na in de buurt van VOJ school na Brokopono. Soms zie je acties even van bepaalde sani kan. Misabi ondo deze Kenia pansa even me abebo meteen goed hoor. Da toli aso be taki kaba. Ja.
Atolia so betaki ondo a deze de ka. En waarschijnlijk mi denki de beko stopping. Maar hoe in hemelsnaam taki de ma fene okasi bakafu go wokwa go to kosu be fasiko. Oh, toen ik begrijp de maar de bezig in de buurt voor Anani strand. En we ook wat go to. En nadat ze zei bevreemd me. Nadat die je een reactie voor minister Sergio Akimboto. Taki deno gino vergunning. Ja, gino sama no toestemming. Voor woken nabij a school of je school. Naar Brokopondo Centrum. Of ook toe nabij a Anani strand. Dus hij acties even. Fa de man. E woken de dat pede. Maar vind je toestemming dan. En toen me bedoel wasan die best stop kabane. Gewoon de man go bigi woken baka. Dus wasan ja de zuiver toch. Nou. Well, me ken mooi die luku fu takanga DC fu Brokopondo. Masa finisi. Fu ja fini fatolia. En eventueel zo to pas klare antwoord dingen. En niet dat te de man stop de man ono da baka wang of tuyali. Dat de man begin aan de soort praktijken de bakken. Dus dat is mijn hoop. Maar als ik voor Fina info more duidelijk. Voor kan Jemo Abba een stuk doen. Ja, een jaar reden van president. Nou, ik heb hem taki. Me no volging helemaal. Ja, reden maar. Want toen Santaki. Natuurlijk de wakabaya wogo. Mosi dong. Aliki. Sa president Taki. Maar hoe zap Taki een begrotingstekort. En in een begroting voor 2020. En dat ja de bijkans 1 miljard. Die 1 miljoen kotaki. Na begrotingstekort. Die lide. En dat president Taki want toezani. Ongeveer aan bijkans 2 jaar lang aan mi denki. A president Taki. Ja, atak ja toli voor afo bakarang ook toe. Ja, ik heb van Taigi zo net. Taka afo bakarang ik kwam niet aan Nana. En dat hij nou een mooi moment a president Kaing. En heb ik gebruik voor feliciteren of gigantangi beter gezegd. Gigantangi naar deze maar die ben ik mogelijk deze maar die ben froisi. Isabi alleen met agi president aan deze maar gigantangi want deze man hij verkeer aan 100% goede van je taking. De omstandigheden voeding op de dodo. Baka 100 jaar inderdaad. Die Suralco egwe. En nog steeds. Dus man hij vol goede omstandigheden al zodanig. Ja. Isabi dus de pisitoli deze even naar Sandy. Bekijk dan hoe kataki 100 jaar. Deze man lever in. Gisa na konde en deze man kies je waardering daarvoor. Maar uka taki de sama. Die betang aini de gebieden. Die froisigwe. Dat de sama. Den offende a waardering voor. A bijdrage die de lever. A lever die de lever in. Ja konde. Isabi. Dus hoe denk je dat je veel meer moet doen. Voor konde sama ja. Zo toch je moet zeker aini de gebieden. PD dan PD go set op de konde op. Dat hoe go luku de sama inderdaad. En ik denk dat je konde moet tegen verantwoordelijkheid naar PCASO. En niet alleen aan woorden voor bedankt de sama. Maar gire sama daadwerkelijk naar waardering. En niet de omstandigheid van de dan PD dan. Voor gire wa mo boensani. Isabi. Dus ik hoop dat je
Ja, natuurlijk. Ja, reden ja. Anoman komo. Isabi. Maar eerstvolgende regering moet teken dat die voor luku echt naar omstandigheid voor densama ja zo de konde ja zo sa de sade ontbreken en dat die regering teken verantwoord doen na staatsana konde teken na verantwoord toe. En dan met name met roepen politieke partij ABOP en ook een politieke partij BEP op. Ja, die het treedt op naar voorgrond. Eke keiharde busikonde partij. Ja, voor de man lassie de pisitolia uit het oog. Tere ma jaini de regering. Isabi, dat doet tegen de tolia zo mee. Kijk, het is 100 jaar Suralco vertrekt. De mij leveren dankjes aan konde. Dus allemaal leveren wat wezenlijke bijdrage. En no makkelijk voor komoto ai tampesi. Zeg het zo voor Samaide. Metaken zo. En die desama komoto kabas. Sanden sama vinden daarvoor terug. Desama go vooruit. Ja, de go vooruit. Dus men roept ABOP Sohel BEP op om echt te kijken, Mino Sabi, of de man potti de Sanja zo in de partijprogramma. Natuurlijk, een algemeen beeld voor ontwikkelen binnenland, dat is mooi en waar, maar mi vindt dat je deze man moet kiezen speciale aandacht. Ongo lukken de omstandigheid voor deze man ja zo, van voor krik de gebieden ja zo op, van voor kom aan de nodige, broodnodige voorzieningen die deze man hebben van nodig in die gebieden. En ik vind dat je staat moet dragen zorg daarvoor. Ja. Natuurlijk, dat is algemene ontwikkeling. Dat je in doezang in die gebieden. Maar let je van dat je een speciale ei moet de voor zeker de randvoorzieningen die de gebieden ja zo. Vind ik. En ik denk dat je hem de mogelijk. En ik denk dat je kon deze allemaal toe. Voor een bijdrage die de gebieden, de dorpen ja zo liever. Dus ik verwacht het echt. Ik verwacht het echt voeding. Zeker BEP, ABOP. Dat de man meke ook of en dat de man onderstreept de pisitoliaso. Ja. Vet gedrukt ook toe. Dat je binnen de regeringsprogramma's. Dat die de man go luku de pistolia. Eindelijk de regering ze de nemen deel. En zo heb je ook andere gebieden naast je. Voor Marowijnen ook toe. Die de behandelen we. De maitakia ba juma pe tondo mongo tapu. Inderdaad. Bijvoorbeeld de sama van juma na constant de be me je dynamite sutwanda o mesani weet ik veel. Isabi. Dus de man go luku de gebieden er zijn de omstandigheid van de konde de anno 2019. Sa de normale voorzieningen die de ontberen 100 jaar die de man die je kon de gue a staat vende om eens aan die voeding multinationals ja zo. Dus ik hoop dat je echt met name met taki BEP ABOP dat de man potide zijn ja zo serieus de lugu de pisitol ja zo serieus en dat de man pakt ding ook toe op. Zo heb je mo. Next mo. Denk je wel, le aan zo gitire. Tamarang ukata kaba to lief broko pondo ke van tijgi dat jou wang. En tama ook toe. Nadat hij na team die bij de bezig gaan de hearings ikataki van grondenrechten toli. Dat die tama 1 oktober de ma overhandig de ma woko sa de woko pocha pampila jo overhandig alles aan die minister Edgar Dikang en natuurlijk kom ik een verslag hier daarover. Was afa toli voor de pamaka. Natuurlijk tama we probeer voor actie minister voor jening. Fa pisitoli de.
Isabi, alhoewel vorige week nog mee bij Chai kwam visitaki. De man gi aan taki. U ziet grenslijn no de, dat hij no mag de een probleem. Isabi. Dus, maar dan hou je precies van minister Telema overhandig de documenten. Ja, minister. En dan minister op zijn beurt, me denk ik. Ochangi president. En van daaruit de man hoef je niet voor zijn de nationale assemblee voor de man. Bespreek de conceptwetten. Tjaigo Abba na grondenrechten vraagstuk. Goed, me denk je ja. Even next no demo. Zou behandeld die na dat. Taki anga Marcel Pinas is de gopoti de kunstwerken ving ado. Het een stichting Kibi gebouw. Taki de woko fu bouwasiko, mekasiko. En de poti de sanyado. Marcel Pinas na taze gi an taki eng anga. Wan commissie onder leiding van Jules Weide Bos. Taki raadsadviseur, ex-president. En de skoifengo na masa Miranda. Die de coördinator voor Solugu Takasiko Kong. Maar de takigo jabe kaba fene de CVT. Maar as kreken taki is de poti de sanfien ado. En ook zo takiaba lenen die mogelijk na konde wango do aan minister voor Financiën. Dat die massa Gregory Rusland voor NPS jij Ecuador afgelopen weekend taki de wanigo leni 500 miljoen Amerika-dollar. Maar nadat tinala de wani poti na voor bakadang eke onderpand voor finjali ineaso. A minister no ontken. Isabi a minister dai lo lobe taki de lukwala zo tu fasi voor fade kan fende money leni money ala de zo tu sande. En ook toe taki even over een jaarreden van president. En natuurlijk ook toe aba go to oko. De man die ook go to in de buurt voor VOJ. Broko Pondo was aan die nog kan service volgens mij is go to de vlak in de buurt tappen ook toe. Dus ja, ik zie ze vares aan kan. En ook toe de man ook go to na in de buurt voor Anani Strand. Dus dan zijn sowieso zijn die de Wamluko en natuurlijk we proberen te vinden meer informatie over dingen zijn ja zo. Maar goed, me groet u de 9 minuten over half 3. Ja. En tiden Monday tama toede we ook dat jij baka overigens tama sikwe begin. Dus me hoop dat ik heb bonse kagia news ko yali. Ja. En de pikin se dat de kaba. Isabi te bij nyum pata nyum tasa sowieso. Je de gebrand fugwasko. Dus heel veel succes. Gia news ko yali. Tama de pikin jogo. Incident succes. En natuurlijk meka begin. De wan begin pe. I poti de alfas. I de gemotiveerd. En dat hij ja, denk ik dat hij wist zou komen. Je moet sluiten naar school af aan succes. En dat hij moet decide aan je voetbal. En natuurlijk, at een groep middelbare school, denk jij niet de wiki voor oktober de start. Alhoewel BVL kondig aan dat je de Guayni actie. Want deel voor de leerkrachten die lagere school, deze heeft de jij niet als volgens mij. Dus was af dat je de precieze voor de leerkrachten die melden, de ANA-score normaal of niet. Maar belangrijk, BVL kondig aan dat je de niet actie. Maar kan je voor nu, nou zie echt voor want dat de middelbare school nog begin officieel eten. Maar heel veel succes, Tama, de ouders ook toe leerkrachten, scholieren. Heel veel succes aan jong school jali. Ja, groet u. Tjai is even letje voor ons aan de. Isabi de nummers. Ik kan vind jou altijd 87 88 547 of 89255148. Ik kan bellen ook tot op 485871 en dan ik kan informeren hoe Sande. Even een tolly lekkie. Maar goed, na vergeten ook tot die net 8:30. Dat was bij Gongo Saboto.
En ja, gongo sa boto. Dan we besteden ik zo aandacht naar een jaarreden van president. Ja, en ook toe aan toetaas aan dit programma. Dan mooi oli sevi en geniet van een monde bakadina. Ciao. Bacana.